Hey YouTube, tof dat je kijkt naar een nieuwe review. Hier bij Thomas Opent en zoals je weet, het is zaterdag. Het is weer tijd voor een mystery beer. Deze is eigenlijk wel heel erg grappig, want ik heb dit bier mogen ontvangen van Steven Turtle Turtles. En die stuurde een box met 6 bieren in van iets dat heet Proef de Bieren. Ik kan door het flesje heen kijken, dus ik heb wel sommige indicaties. Ik kan zien dat dit geen heel donker bier gaat zijn. Maar het is een pakketje dat je kunt kopen. Dat had hij voor mij besteld. Dat is een soort van kerstcadeautje. Dus heel gaaf. Dankjewel, man. En ik heb geen idee. Dus verder welke... Het enige wat ik volgens mij hierachter kan komen is welke stijl het is. Want er zit een kaart bij. En dan kun je naar kleur van hier... Kun je dus zien wat je hier moet wegkrassen. En dan weet je waar het over gaat. Hij heeft dus geen idee wat voor bieren het gaan zijn. Dat is best wel grappig. Ik vond het wel een geinig pakketje. Er zitten 6 in. Ik heb het vermoeden. Het is iets dat komt weg bij Multibier. Dat is een groothandel. Kun je bieren bestellen en dergelijke. Importeur. En die doen ook dingen met een bepaalde brouwerij. Iets die kant op. Dus ik vermoed dat alle bieren daar gebrouwen worden. Dat het dus bij één brouwerij wegkomt. Maar ik weet niet of dat erop gaat staan. Maar daar kom ik straks pas achter. Dus het kan zijn dat ik jullie niks kan vertellen over de brouwerij. Maar in ieder geval wel straks over de stijl als het goed is. Ja, en voor de rest, jullie weten hoe het werkt. Mystery Beer, jullie sturen mij bieren op. En ik moet naar aanleiding van kleur, geur en smaak zien te achterhalen wat er in het glas zit. Genoeg geluld, zou ik zeggen. Ik heb hier een nieuw glas. Of eigenlijk niet helemaal nieuw. Ik heb ooit een keer een glas gekregen van Vloem. Met hun logo erop. En dit is in principe dat glas zonder logo. En ik vind het zo'n gaaf glas voor zoveel bierstijlen geschikt. En ik denk, ik heb er een setje van 6 gekocht. Ik denk dat jullie dit glas... vaker tegen gaan komen op het kanaal. Nou ja, zoals ik al zei, ik kan hier verder niks aan achterhalen. Dus het bier gaat gewoon open. En we gaan zien wat het is. Hij komt net uit de koelkast, dus voor hetzelfde geld is die veel te koud. En als we hem uitschenken... schenkt hij heel mooi helder. Mooie witte schuimkraag. Als ik naar de kleur kijk... De kleur, het zou een blond kunnen zijn of een triple, maar ik, de kleur... In het begin deed het uitschenken mij iets meer vermoeden naar een triple. Als ik hem in het glas zie, het zou een blond kunnen zijn. Voor mij is dit gewoon heel typerend een blond of een triple. Een hele lichte troebelheid. En ik heb het idee dat ik onder in het flesje wel wat... ik heb het idee dat we hier wel over een bier van hoge gisting hebben. Een blond of een triple. Kan beide kanten nog op. Het zou ook nog zelfs een saison kunnen zijn. Maar voor saison is die iets aan de lichtere kant. Maar zoals ik hem hier zie, is het allereerste wat bij mij komt zo'n ja, blond of triple. Ik neigde bij het uitschenken meer naar triple. En nu neig ik meer naar blond. Maar goed, er is maar één manier om daar achter te komen. En dat betekent dat we eerst eens gaan kijken wat dit bier doet in de neus. Wat grappig is dat de neus mij veel meer doet denken aan een saison. Het zou een blond kunnen zijn... Alles wat je kan verwachten in die drie stijlen. Er zit echt wel verschil tussen als je naast elkaar zet. Maar ze hebben ook wat overeenkomsten. Voor een triple. Een gemiddelde triple heeft soms een iets groter zoetje in de neus. Maar hij heeft wel die typerende tonen van dat. Beetje sinaasappel, beetje dat kruidige en dergelijke. Alleen de manier waarop het kruidige binnenkomt. En een typerend dingetje in de neus. Wil ik bijna meer zeggen dat dit een saison is. Hij komt wat droger over, wat minder zoet in de neus. En dat trekt mij een beetje weg van een triple. En een blond heeft, net als deze, ook wel iets verfrissends. Maar wat ik al zei, er zit een bepaalde kruidige, licht funky toon aan. En heel veel citrus meer richting citroen. En wat grassige, licht peperige noten die mij allemaal eigenlijk schreeuwen. Saison. Het licht droge, licht neigen naar iets funky. Nou zit er dus wel iets in dat een beetje sinaasappelig overkomt. Wat ik wel eens heb, wat ik wel eens vertel. Hè? Als sinaasappel die op het punt staat om te gaan, wil hem vergiften. Niet rotten, maar bijna vergift. Dat. Als je het geroken hebt, if you know, you know. En ik kan het niet anders uitleggen dan dat. Het is typerend Belgisch wat dat betreft. Niet van een Belgische brouwerij. Ik weet niet of dit een Belgische brouwerij is trouwens.
trouwens. Die steen waar het weg komt. Steenbergen. Staat niet op een doosje, volgens mij. Ik heb een doosje hier staan trouwens. Dit is dat doosje. 6 bieren, proef van een antwoordkaart. Want er zit een spel in. De bedoeling is eigenlijk dat je dit... Je kan het in je eentje spelen, maar je kan het ook met meerdere mensen spelen. Ik kan eens kijken of er iets in zit waar wat op staat over die brouwerij. Want wat ik al zei, vanuit mijn vermoeden... Ja, ik speel het niet zoals het spel bedoeld is hoor. Dat vind ik een beetje... Het staat er allemaal niet op. Het enige wat ik weet is, we gaan even een slok nemen. En kijken of we erachter kunnen komen of dat die smaak iets meer vertelt dan alleen de neus. Steven, nogmaals hartstikke bedankt. En proost. Eergisteren, heb ik een Westmalle triple gedronken. En dit doet mij dan weer nu op het moment niet denken aan een triple. Als ik een gok moet doen, is dit een saison. Er zit een bepaalde kruidige toon aan die meer daar... Het mist iets te veel dat specifieke sinaasappel dingetje. En dat lichte bananendingetje dat ik bij triples vaker krijg. En het droger dan een trippel. Dit moet wel een saison zijn. Als ik moet gokken, 7,5%. Dit moet wel een saison zijn. Het zou een blond kunnen zijn, maar ik vind hem ook voor een blond... Het bier heeft een mooi bittertje, maar er zit een bepaalde droge toon in. Een bepaalde kruidigheid en dat kleine lichte funky dingetje. Waardoor ik wil zeggen saison. Ze hebben een dingetje erin met alle stijlen. Daar staat saison natuurlijk niet op, hè? Nee. Kak, staat er niet eens op. Maar tenminste, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9. Nou, dan is seizoen is het al niet, blijkbaar. Want die staat er niet eens op. Wat nog zou kunnen... Wat nog zou kunnen, is iets richting een Grand Cru. Het zou iets kunnen zijn richting een Grand Cru. En dat zie je tegenwoordig niet heel veel meer. Ze worden nog wel gebrouwen, maar je ziet ze eigenlijk heel weinig. Maar... iets als een richting een Grand Cru. Is een mogelijkheid. Alleen wel een beetje obscuur. En een Grand Cru heeft ook een wat hoger alcoholpercentage. Want dat is het hem. Het bier komt mij niet over als een gemiddelde... Een gemiddeld blond bier, kijk, als het een blond bier was, die is voor mijn gevoel altijd iets minder... Een blond bier is natuurlijk niet heel alcoholisch. Meestal rond de 6%. 6, heel misschien 6,5, maar laten we zeggen 6%. Dit komt wat niet alcoholisch over, maar wel hoger in alcohol dan een blond. Het ziet er wel verdomd mooi uit, jongens. Ja, het ziet er echt verdomd mooi uit. Hele goede schuimkraag. Ik hou het op. Een Grand Cru. Dat is het enige wat mij even hier... Puur vanwege het feit dat hij in alcohol iets hoger is. En een Grand Cru zit volgens mij meestal rond een 8,5. Beetje het niveau van een gemiddelde triple. En daar hou ik het op. Ik moet trouwens wel zeggen, ik vind het een heel erg leuk bier. Ik kom net thuis. Het is net 7:30 geweest. Ik ga even eten bestellen. Ik heb geen zin in koken vanavond. Ik ga zo even wat eten bestellen. Dit is best een leuk, lekker bier om even te drinken als je net thuis komt. Dat je denkt, ik heb niet zin aan iets zwaars.
Het moet wat lichter en verfrissend zijn, maar het mag wel wat steviger zijn. Is dit een heel leuk bier? Het heeft heel erg. Straks is het wel een triple trouwens hoor. Het neigt. Want ik vind het voor een triple, wat ik al zei, te droog. Oké, ik hou het op die Grand Cru. En anders is het een. Weet ik het ook niet. Dan is het wel een triple, maar gewoon een wat drogere triple. Ik denk dat we het gaan houden op die Grand Cru. Steven, ik vind het een leuk bier en ik vind het een heel grappig concept. En ik vind het heel tof dat je dit hebt opgestuurd. Dus nogmaals dank daarvoor. We gaan krassen. Ja, ik zit dus ontzettend fout. Tenzij ik... Nee, ik heb wel goed gekrast. Het is een blond. Het is een blond. Er staat niks bij helaas. Dat vind ik jammer. Over alcoholpercentage. Dan had ik wel verwacht dat er iets qua alcohol... Staat hier iets in dat boekje? Ja, 6 tot 7,5%. Het is een blond, maar er staat verder niks... Ja, zoetig en complex kruidige, fruitige aroma's. Klopt allemaal. Ja, oké. Okay. Voor mij kwam die niet echt over als een blond. Een blond is voor mij wat verfrissender... Hij kwam wat droger over, maar wat meer fris-fruitig, zeg maar. Maar goed, ik geloof het helemaal. En een blond is, het is natuurlijk, in deze stijlen kun je heel veel dingen doen. Ik zit gigantisch fout. Het is achteraf een blond. Ik kan jullie er verder weinig over vertellen, want er is niks bekend over alcoholpercentage. De brouwerij moet ik opzoeken, kijken of ik dat kan vinden. Ik vind het geinig. Ik heb hier nog 5 in zitten in die box. En zoals ik al zei, je kan ze een beetje wat zien als je hem zo... Ik heb hier bijvoorbeeld eentje. Nee, dat was hem ook niet. Eens kijken. Zit er eentje in dat je echt denkt, ja, dit is, nou ja, dit, nee. Toen ik de box net kreeg, heb ik ze allemaal eens bekeken. En dit, als je hem wat in het licht houdt, als je hem zo neerzet, komt dit bijvoorbeeld al wat donkerder over. Ja, zoals ik al zei, ik heb geen idee wat er allemaal in gaat zitten. Ik vind het alleen grappig en ik ga hier gewoon nog even van genieten. Het is een lekker makkelijk doordrinkbaar bier. Er is niks mis mee, er zitten geen brouwfouten in. Ik vind hem smaakvol. En net als laatst met die triple, dat ik denk, goh ja, er is eigenlijk niks mis met een mooi blond bier. Behalve dan dat dit voor mij overkomt meer als een triple. Ik heb hem toch echt goed opengekrast. Oh stik, dan ben ik die kaart kwijt. Ik heb hem neergelegd. Die kaart moet ik kwijtraken. Waar is nou die? Oh hier. Zeg, die kraskaart moet ik echt niet kwijtraken, want anders kan ik straks niks meer achterhalen. Steven, nogmaals, bedankt voor het opsturen van dit bier. Ik hoop dat jij tevreden bent, want jij wist natuurlijk van tevoren ook niet wat het ging zijn. Dus ik hoop dat je tevreden bent. Ik wel. Ik ga hier nog even lekker van genieten. Ik ga wat eten bestellen en ik ga even van mijn avond genieten. Ik wens jullie allemaal een fijne avond. Wat is er mis met mij? Vond je video leuk? Klik op like. Vond je hem heel erg leuk? Klik op abonneer. Onder in de omschrijvingsbox links naar al mijn social media. Een link naar de Dutch Beer Collective en een link naar mysterybeer.nl. Laat wat comments achter. Ik zie jullie allemaal bij een volgende review. En tot dan. Proost.